Ja, welkom bij een nieuwe aflevering van Dwalend door Den Bosch. En ik loop hier op de Bosmeersingel. En dat grenst een beetje aan de Helftheuvel eigenlijk. En we waren in het verleden alles bij de buurman, bij Link Computers. En vandaag ben ik bij GSM en Gadgets hier op de Bosmeersingel. En ik ga hier met een goede reden naartoe. Ik heb al eerder in het programma een keer iets aan mijn telefoon laten maken. Nou, ik zit tegen het einde van mijn abonnement. Ik denk dat veel kijkers dat wel herkennen. Dat die telefoon eigenlijk net niet 2 jaar meegaat door intensief gebruik. Mijn speaker is vrijwel kapot. Mijn microfoon is ook vrijwel kapot. En mijn accu is gewoon, denk ik, een beetje overleden. Want ik moet hem 3 keer per dag opladen. Ik ga hier kijken bij GSM en Gadgets. En ik ga natuurlijk gelijk proberen of ze mijn toestel kunnen repareren. Dus ik zou zeggen, ga met me mee naar binnen naar GSM en Gadgets. Nou, dan staan we bij Talib van GSM en Gadgets. Talib, kan je eens uitleggen wat jij hier doet op de Bosmeersingel? Reparaties van GSM's en tablets. Wij doen ook trouwens cartridges hervullen en toners vernieuwen. En zoals je ziet, accessoires, hoesjes, verkopen. Jij was een van de eerste met reparaties, hè, in de Bos. Ja, sinds 2001 doen wij inderdaad aan reparaties van gsm's. Vroeger was het wel makkelijker. En aan wat voor reparaties moet ik dan denken? Wat kan jij allemaal repareren? Meestal gaat het om displays vervangen. Van de iPhone, de Samsung. En zelden de Nokia en de HTC. Tegenwoordig gebruiken we heel veel de Samsung en de iPhone. Ja, wat kan aan een iPhone bijna allemaal vervangen worden? Want mensen sluiten allemaal dure verzekeringen af. Maar je kan bijna elk onderdeel vervangen, hè? Ja, inderdaad. Bijna alle onderdelen zijn vervangbaar. Zoals? Noem eens onderdelen. Wat zijn klachten die jij hier vaak ziet van mensen? Ja, meestal, zoals ik zei, displays. Maar ook zeker de oplaadpunt. Microfoon, speaker. De accu voornamelijk ook. Als het keer of twee in de week, wifi. Als de wifi het niet doet, die kunnen we dan ook vervangen. Maar meestal zijn het toch de displays. En wat voor tip kan jij geven om langer met je accu te kunnen doen? Dat geef ik sowieso altijd wel aan mijn klanten mee, die tip, advies. Is dat je de toestel niet moet doorladen. Als hij vol is, dan moet je hem eruit trekken. Dus voor het slapen gaan niet aan de oplader hangen. Dat adviseer je eigenlijk. Precies, ja. Klopt. Want als je hem gaat doorladen, dan is hij op een gegeven moment vol accu. En als je dan doorlaat, dan zit de accu eigenlijk een beetje op. En niet na 1 keer natuurlijk, maar na zo'n... Zeker na zo'n 10 keer dat gedaan te hebben, kan je accu wel verpesten. Wat zijn jouw klanten? Wie zijn jouw klanten hier? Eigenlijk toch iedereen die zo'n gsm heeft, hoor. Dan maakt het niet zoveel uit hoe oud je bent en of man of vrouw bent. Iedereen eigenlijk. Iedereen die een tablet heeft thuis, gsm gebruikt. Vooral in de zomer natuurlijk, dan hebben ze geen zakken bij zich. Dan houden ze het meestal in hun hand. Dan laat ze het meestal vallen. En mij kan je goed googlen. Je bent gelijk hier. Ja. Nee, we doen het al een aantal jaren. En ik heb geleerd door die jaren heen dat je geen kopiespullen moet vervangen. Maar wel echt met originele accu, display, oplaadpunten. Alles moet zo een beetje... Echt de originele zijn, anders krijg je klanten terug. Ik denk dat het vooroordeel toch wel vaak is bij reparaties dat je gewoon heel veel geld kwijt bent. Wat betaal je voor gemiddelde reparatie hier?
die oplaadpunten bijvoorbeeld of een accu, dan zit je al meestal onder de 50 euro. Die zijn toch 35 euro meestal. En als je over displays hebt, dan is het meestal duurder. Je hebt displays die je voor 45 euro vervangt. Je hebt displays die je voor 250 euro vervangt. Het ligt er maar net aan wat voor model je gebruikt. Daarom adviseer ik ook altijd, tenminste, die geef ik altijd mee. Die plak ik er zelf op, zo'n tempered glass noem je dat. Dat is zo'n extra laagje glas. Wanneer je display hebt vervangen bij mij, krijg je zo eentje altijd wel mee. Die zijn meestal 10 euro, maar die krijg je dan van mij wanneer je display vervangt. Zo'n tempered glass biedt toch wel enigszins, als je hem laat vallen, dan dat die tempered glass kapot valt in plaats van je display. En die kan je weer makkelijk vervangen door 10 euro uit te geven in plaats van 150. En tablets geldt dat hetzelfde. Tablets gaan ook heel snel kapot wanneer je hem laat vallen, vooral op tegels. Mijn advies is toch altijd een goed hoesje eromheen doen. En zo'n tempered glass erop laten plakken. Dan bescherm je je toestel wel heel goed hoor, of je tablet. Ja. Klanten kunnen bij jou gewoon binnenlopen of moeten ze een afspraak maken voor een reparatie? Ja, meestal mogen ze binnenlopen. Ja. Nee, dat is wel altijd de gang van zaken hier. Ik heb het geprobeerd op afspraak te werken, maar er is zo'n gedoe. Ik bedoel, ik kan daar zelf niet meer bij houden, dus ik neem ze altijd gewoon aan. Ja, en als een telefoon kapot is, dan wil iemand ook natuurlijk dat hij zo snel mogelijk gemaakt wordt. Ja, dat bied ik wel, ja, inderdaad. Dat ze bij mij kunnen wachten. Ik heb hier een stoel, je kan koffie bij mij krijgen, thee, frisdrank zelfs. Geen probleem. En dan tussendoor maak ik je toestel. En meestal gaat het zo. Ja. Nou, dan moeten we het dan maar eens gaan doen. Want ik heb een toestel meegenomen voor je. We zijn nog bezig met die van jou. Waarschijnlijk is het... je bent eerder geweest bij een ander. Waarschijnlijk komt het door die schroefje die ze niet terug erin hebben gezet. Maar dat komt wel goed. Zometeen. En tot slot, je openingstijden? Mijn openingstijden zijn maandag van 1 tot 6. De rest van de dagen van 10 tot 6. Vrijdag hebben we koopavond tot 8 uur. En natuurlijk 24 uur per dag online. 24 uur per dag online. Alleen je e-mailtjes worden beantwoord tijdens winkeluren. Want in de avond wil ik wel rust even. Mijn homeknop doet het weer. Je microfoon doet het weer. Dat was sowieso één unit. Er zit ook een nieuwe accu in. En die hoesje krijg je van ons. Nou, helemaal geweldig, dankjewel. Ja, gewoon weer een nieuw te... sowieso 12 maanden garantie met die bonnetje. Oké, dankjewel. Ja. Ik ben helemaal blij.